Wat leuk dat je kijkt naar een nieuwe video. Mijn naam is Elise en welkom op mijn creatieve kanaal Elise Dingen. Vandaag ga ik je laten zien hoe je zelf hele leuke armbandjes kunt maken, zoals deze die ik om mijn polsen draag. En ik heb een giveaway voor je, want ik mag van Kiki's Beadery een hele toffe set weggeven waarmee je zelf aan de slag kan om dit soort armbandjes te maken. De giveaway van het complete setje om zelf armbandjes te maken, die vind je aan het einde van de video. Dus je kunt skippen naar het einde om meteen mee te doen aan de giveaway. Of je kunt blijven kijken en dan laat ik je zien hoe ik zelf aan de slag ga. Hoe ik zelf dit soort armbandjes maak. En ik geef je ook mijn tips en tricks hoe jij ze ook kunt maken. En dan kun je daarna natuurlijk alsnog meedoen met de giveaway. Voordat we beginnen nog even een shout-out naar Kiki's Beadery. Zij komt net als ik uit Leeuwarden. En zij verkoopt dus materialen waarmee je zelf aan de slag kunt om armbandjes of andere sieraden te maken. En ze verkoopt ook in Leeuwarden haar eigen gemaakte sieraden. Dus voor de Leeuwarders onder ons of mensen die geregeld in Leeuwarden komen. Bij Van Winnie en House of Color vind je de sieraden die Kiki maakt. Dan gaan we nu echt door naar het DIY gedeelte. Voor mij is het maken van sieraden en armbandjes eigenlijk nog heel nieuw. Dus voor nu bewaar ik het in dit mandje, mijn materialen. Maar ik denk in de toekomst dat ik toch een ander bakje ga aanschaffen. Want heel ideaal is het niet, maar voor nu werkt het prima. Ook alle kraaltjes die heb ik nog gewoon in het zakje bewaard die ik eromheen kreeg. Zo krijg je je kralen als je ze bijvoorbeeld bij Kiki's Beadery bestelt. Dit is het elastiek wat we gaan gebruiken. En wat ik zelf nog heb toegevoegd is een doorzichtige nagellak. Ik heb nu toevallig eentje van, nou ja, werkelijk waar, geen idee. Deze was ooit van mijn moeder, nu heb ik hem. Maar in principe kun je gewoon elke doorzichtige nagellak gebruiken. En dat hebben we pas aan het einde nodig, dus dat zet ik nog even aan de kant. Maar hier gaan we mee werken. En wat ik doe is, ik haal hier niks van af. Dus ik gebruik gewoon het touwtje, het uiteinde wat hier aan zit. En dat laat ik lekker aan de rol zitten. Dus ik ga het er niet afknippen. Want ja, ik ben een beetje onhandig. Ik ben alleen maar bang dat ik het dan aan de ene kant eraan rijg. En de andere kant per ongeluk loslaat. En dan valt het er vanaf. Nou ja, dan heb je overal kralen. Dat wil je niet. Dus ik hou het gewoon hier aan het spoeltje. Als je een kralenbord hebt, dan kun je daarmee werken. Ik heb dat niet. Dus ik gebruik een klein schaaltje. En hier doe ik alle kralen in die ik vandaag wil gebruiken. Het handige van een kralenbord is dat je het juiste aantal kralen neer kan leggen. Ik doe het nu een beetje op de gok. En we kunnen natuurlijk altijd meer pakken en dat wat ik niet gebruik, dat stop ik later gewoon weer terug in mijn zakje. Dit soort letterkralen, die zijn natuurlijk heel leuk om een naam mee te maken. Ik vind het leuk om er woorden mee te maken en ik denk dat ik vandaag voor yeah ga. Dat ik mijn armbandje dan zie, dat ik denk yeah. Ik kan er weer tegenaan. Wat ik zelf heel leuk vind aan deze letterset is dat er niet alleen letters in zitten, maar ook hartjes. Daar ga ik er ook één van gebruiken. Of misschien wel twee. Eentje voor en eentje na mijn woord. Ik heb nu eigenlijk heel veel warme tinten in mijn schaaltje liggen. En deze roze kralen die zijn eigenlijk iets koeler. Maar ik denk dat dat toch wel een leuk detail kan zijn naast deze twee warme tinten. En naast het goud. Maar dan doe ik er gewoon iets minder van. Ik maak een armbandje vandaag en je kunt ervoor kiezen om de omvang van je pols op te meten. Of bijvoorbeeld een touwtje erbij te pakken en te kijken hoeveel touw de omvang van je pols is. En dan weet je ook dat je zoveel elastiek zo meteen nodig gaat hebben voor je kralen. Ik doe het gewoon een beetje op gevoel. Ik ga gewoon rijgen en af en toe kijk ik even of ik al genoeg heb om hem om mijn pols te kunnen dragen. En met mijn elastiek nog aan de spoel begin ik dan gewoon met rijgen. Ik begon met een rode, toen deed ik een wat koelere roze, dan weer een rode kraal en nu zo'n warm koraalroze kraal. Je kunt gewoon heel simpel kleuren om en om doen, maar je kunt ook een patroon maken als je dat leuk vindt. Dat is toch wel het leuke, je kunt eigenlijk zoveel variëren als je zelf wilt. En zo kun je dus iedere keer ook weer een compleet ander bandje maken. In principe hebben we nu een patroon, dus het lijkt me leuk om dit te doorbreken door nu een gouden kraal te gebruiken, zo'n kleine. En dan begin ik vanaf nu het patroon weer opnieuw. Dus dan komt er weer een rode kraal, dan een koelere lichtroze kraal, weer een rode, een koraalroze, weer een rode, nou ja, et cetera. En het handige is dat als je het niet meer weet, kijk je gewoon wat je al gemaakt hebt. Zie je vanzelf weer welk patroon je mee bezig was. Handig! En dan zijn we weer bij goud aangekomen. En ik denk dat ik nu alvast ga beginnen met mijn letters, want die nemen ook wel wat ruimte in beslag. En anders ben ik bang dat ik straks misschien niet uitkom. Als je een kralenbord hebt, dan kun je ze natuurlijk in de juiste volgorde al neerleggen. Dus dan hoef je je geen zorgen te maken of je wel of niet uitkomt. Maar zonder kralenbord is het ook prima te doen, alleen moet je dus wel even goed opletten.
En ik denk niet dat het per se nodig is om je woord van achter naar voren te schrijven. Ik doe dat wel de hele tijd. Voor mij pakt dat goed uit. Maar ik denk als je het niet doet, dan kun je je armbandje volgens mij gewoon andersom dragen. En dan is er ook niks aan de hand. De letters staan ook aan beide kanten. Maar ik zou je laten zien hoe ik het doe. En dit is hoe ik het doe. Oh, gevaarlijke moment hè, als je hem loslaat. Maar er is nog niks aan de hand. We kunnen hem gewoon weer oppakken en verder gaan. Ja, ik heb al wel een keertje gehad dat ik hem losliet. De verkeerde kant op en dat er overal kralen lagen. Zoals je ziet heb ik nu mijn hele woord geschreven en ook weer geëindigd met een hartje. En dan maak ik hetzelfde patroon als wat je aan deze kant ziet, maar dan eigenlijk in spiegelbeeld. Dus ik begin nu weer met een gouden kraal, dan rood, lichtroze, rood, koraalroze, etc. Ik vind dat mijn armbandje nu wel af is. Hij is misschien zelfs iets wat aan de lange kant. Maar dat vind ik niet erg. Want het blijft toch wel goed genoeg om een pols zitten dat het niet over mijn hand glijdt. En misschien zie je dat deze kant iets uitgebreider is dan deze kant. Er zitten net iets meer kralen op. Maar dat ga je niet zien, want beide eindjes die komen natuurlijk bij elkaar. Dan ziet het er zo uit als bandje. En dan ga ik de uiteinden aan elkaar vastknopen. En wat ik daarmee doe is ik maak eerst één gewone knoop. Eigenlijk zoals je ook begint wanneer je je veters strikt. Dan maak ik nog zo'n knoopje. En dan doe ik een beetje blanke nagellak erop. Op het knoopje. Laat ik heel even drogen en dan maak ik nog een knoop. En daarmee zorg ik ervoor dat de knopen wat langer erin blijven zitten. Want als je één enkel knoopje maakt, dat blijft denk ik niet zo lang zitten. Dus ik heb hier beide uiteinden. Het wordt een beetje lastig om het goed te laten zien op camera. Maar ik maak gewoon zo'n knoop waarmee je ook begint wanneer je je veters gaat strikken. Dus je hebt het knoopje gemaakt en dan trek je beide kanten aan. Nu zit er één knoop in, maar dat gaat er snel uitglijden. Dus ik maak meteen nog zo'nzelfde knoopje. De armbandjes die ik de afgelopen tijd heb gemaakt zijn eigenlijk ook de eerste armbandjes die ik ooit heb gemaakt. En ik had van tevoren verwacht dat je een heel ingewikkelde knoop moest kunnen om je armbandje dicht te kunnen maken. Maar dat is dus helemaal niet zo. Het is eigenlijk de meest simpele knoop. Maar de truc is dus een beetje blanke nagellak. En die van mij heeft echt een prachtig kwastje zoals je ziet. Ik weet niet of je het ziet, maar alle haren staan alle kanten op. Voor nagelslakken is hij niet meer geschikt. Maar dat komt goed uit. Dan kan ik hem hiervoor gebruiken. Dus ik lak het knoopje wat ik heb gemaakt. En mocht je nou een klein beetje morsen op je kralen, dan is dat eigenlijk geen probleem. Want het is blanke lak, dus daar ga je bijna niks van zien. Ik wacht heel eventjes tot het iets beter droog is. En dan maak ik nog een keer zo'n knoopje als wat ik net maakte. Ik denk dat ik daarna stop met knoopjes maken. Want anders krijg je hier zo'n ophoping van knoopjes. Dat ziet er ook niet zo mooi uit. Zo, ik trek hem eerst nog een keer goed aan voordat ik met mijn laatste knoop begin. En die is gewoon precies hetzelfde als de knoop die ik eerder heb gemaakt. Je gaat over het elastiek heen en daarna eronder door. En dan trek je hem aan. Zo, en het enige wat we nu nog hoeven te doen is het elastiek afknippen en ook dit stukje afknippen. En dan kun je je armbandje dragen. Nou heb ik die van mij natuurlijk een beetje op gevoel gemaakt. Dus dan kunnen we meteen ook even testen. Of hij daadwerkelijk past. Ja, hij past perfect. Hij zit heel goed. Dit is niet zo'n mooi shot. Ik laat het je beter zien. Kijk, hij past perfect om mijn pols. Ik heb geen ruimte over. Het knoopje zie je bijna niet. En ik ben er heel blij mee. Ja. Yeah. En dan hierbij nog even al mijn andere armbandjes die ik de laatste tijd heb gemaakt. Onderaan zie je het armbandje die ik zo net heb gemaakt met yeah. Daarboven eentje met vrolijke kleuren en een hartje. Dan een armbandje met J. En misschien zie je het een beetje, maar die is eigenlijk net iets te kort. Daar hadden nog wat meer kraaltjes tussen gekund. En de bovenste waarop staat It's okay als een reminder van mezelf. Dat als het niet goed gaat, dat dat ook okay is. Dat je ook best een mindere dag mag hebben. Ik ben benieuwd, welke van mijn vier armbandjes vind jij het leukste geworden? Laat het me weten in de comments hier beneden.
dan is het nu tijd voor de giveaway. En zoals ik je eerder vertelde, mag ik dus een complete set weggeven om zelf aan de slag te gaan met leuke armbandjes. In deze set zit genoeg koord om je armbandjes om te maken. Er zitten verschillende soorten kralen in, hele leuke kleuren, maar ook gouden varianten en letterkralen. Die vind ik zelf denk ik wel het leukst. Ja, vooral in combinatie natuurlijk met verschillende kleurtjes. Hier zie je de letterkralen en af en toe zit er ook eentje met een hartje tussen. Hier de kleine gouden kralen, mooie ijsblauwe, gele, beetje persik, bordeauxrood of eigenlijk een beetje paars zelfs en lichtroze kralen. En genoeg elastiek om je armbandjes mee te maken. Nou noem ik het elastiek, ik weet niet zeker of ik het goed zeg, maar het is in ieder geval elastisch. Dus als je je armbandje hebt gemaakt, dan kun je hem ook makkelijk van je pols halen en weer om je pols doen. Wat moet je nou doen om kans te maken op dit pakket? Eigenlijk is meedoen heel erg simpel. Laat me hieronder in de comments weten welke kraal van Kiki's Beadery jouw favoriet is. Dat kan dus eentje zijn uit dit setje. Het kan ook eentje zijn die ik heb laten zien in het DIY gedeelte. Maar het kan ook een andere zijn op de website van Kiki. Ze heeft heel veel verschillende soorten. En ik zal de link hier beneden plaatsen zodat je makkelijk een kijkje kunt nemen. Daarnaast moet je geabonneerd zijn op mijn kanaal. Dat is makkelijk gedaan met één klik op de knop. En abonneren op mijn YouTube kanaal is gratis. En we zouden het natuurlijk super leuk vinden als je ons volgt op Instagram. @kikisbeadery en @elisedingen. Ik zal zorgen dat de Instagram linkjes ook hier in de beschrijving staan. En als je die 3 simpele stappen hebt gedaan, dan doe je mee aan de giveaway. Op zaterdag 14 november maak ik de winnaar bekend. Dat doe ik in de beschrijving van deze video. Dan laat ik weten wie de winnaar is. En als je ons volgt op Instagram, laat dan ook even je Instagram naam weten in je comment. En zo simpel is het! Wil je nog een keer rustig nalezen wat de stappen zijn? Ook die vind je hieronder in de beschrijving van deze video. En dan wil ik je voor nu heel erg bedanken voor het kijken. Maar even een andere DIY dan iets met papier, wat ik meestal doe. En nogmaals shout-out naar Kiki's Beadery. Dankjewel dat ik met deze leuke materialen aan de slag mocht. En dat ik een pakketje weg mag geven. Super tof! Hopelijk zie ik jou weer snel terug bij een andere video. Het lijkt me heel erg leuk om je terug te zien. Voor nu nogmaals bedankt voor het kijken. En ja, hopelijk tot snel! Doei!